Voor NEC staat vrijdagavond opnieuw een belangrijke wedstrijd op het programma. Uit tegen NAC Breda speelt NEC een wedstrijd tegen de koploper van de keukenkampioendivisie. Winst zou zeer welkom zijn nadat er vorige week opnieuw gelijk gespeeld werd. Dan moet ik alweer even terug. Hè. Ik ben alweer bezig met de volgende wedstrijd. Volgens mij was de conclusie dat we weer veerkracht hebben getoond. Maar ook onnodige goals makkelijk goals hebben weggegeven. Je hebt na 8 wedstrijden nog geen clean sheet. Moet wel een beetje aan je knagen, denk ik. Ja, een beetje wel, tuurlijk. Van tevoren denk je van, we gaan de goede lijn van vorig jaar doortrekken. Toen best wel een paar keer de nul gehouden. En je ziet gewoon dat in deze competitie ongelooflijk moeilijk is om dat te doen. Ja, jij zegt vooral veel tegengoals die onnodig zijn. Heb je wat dat betreft al een beetje een vinger op de zere plek kunnen neerleggen? Ja, tuurlijk. Uiteindelijk kun je zeggen, bij tegengoals, maar ook de tegenstander zal ook zeggen, bij goals die wij maken gaan altijd fouten aan vooraf. Als je bijvoorbeeld kijkt naar de wedstrijden voor Go Ahead, ja, hebben we gewoon heel veel goals tegengekregen vanuit spellenvattingen. En vanuit ballen die afgeslagen werden uit een spellenvatting bijvoorbeeld. Hè, de Graafschap thuis. Nou goed, er zijn nog wat momenten geweest. Ja, dus daar hebben we wel extra aandacht aan besteed. En als je kijkt naar de vele goals die we tegen hebben gekregen, ja, die zijn niet uit spel gekomen in de zin van we zijn weggespeeld en steekballen en dat soort dingen. Ja, op het einde, vooral de laatste wedstrijd tegen die we thuis speelden tegen Go Ahead, dan waren het wat persoonlijke fouten met voorzetten. Tuurlijk, ik sta ervoor om die ballen tegen te houden en om de boel te organiseren. En als er een doelpunt tegen wordt gemaakt, dan ligt dat ook aan de keeper. Dan aan NAC Breda, die staan we bovenaan. Laatste keer dat je tegen iemand stond die bovenaan stond was tegen het Graafschap. Toen was het een knap gelijkspel. Heeft dat een beetje vertrouwen of heeft dat niks ermee te maken? Nee, in principe is die wedstrijd van de Graafschap wel geweest. En die ze moeten gewoon het vertrouwen halen uit die afgelopen wedstrijd. Waarin we 3 goals maken, waarin we zeker het einde van de tweede helft gewoon veel druk op ze hadden. Dat zij eigenlijk amper adem kregen om nog naar uit te komen. Waarin we nog 2 goals maken. De focus moet ook liggen in de verdedigende organisatie, waarin we wel zorgen dat we stabiel zijn en niet te makkelijk goals weggeven. Ja. Andere kant is wel weer een wedstrijd met 19.000 mensen, waarin jonge jongens natuurlijk voor de eerste keer die ervaring gaan krijgen. Ja, hoe gaan ze daarmee om? Dus daar gaan we zien. Maar wat dat betreft ligt die wedstrijd van de Graafschap al achter ons. Dan de NAC Breda. Jij hebt bijna 10 jaar in de jeugdopleiding en de eerste selectie van Willem 2 gezeten. Heb je er nog iets meer van extra drang om te winnen tegen NAC? Ja, tuurlijk. Ja, dat leeft altijd nog een beetje mee. Wat je zegt, in de jeugd van Willem II gespeeld en daar word je er een beetje mee opgevoed van NAC is de aartsrivaal. En dan moet je er alles aan doen om daarvan te winnen. Dat is wel iets extra's voor mij, ja. En zeker tegen een koploper, weet ik een goed resultaat neerzet. Ja, zeker. Kijk, volgens mij kunnen ze ook de periode pakken voor morgen. Dus extra leuk voor ons om daar een feestje te verstoren. Mooi stadion, de fans zijn altijd goed daar. En dat zal een hectisch potje worden. Maar ik heb er zin in. Lijkt me een leuke wedstrijd. Ja. En dan nog verrassingen in de selectie qua blessures of andere afwezigen? Nee, qua verrassing mag je zeggen dat iedereen fit is op dit moment nog steeds. Dus dat is bij een aantal clubs wel anders. Maar dat zijn alle jongens fit. Nou, dat zie je ook wel terug in de wedstrijden. Zeker de wedstrijden die we nog hebben gekanteld in het einde. Dus we zijn fit. Dus verder geen bijzonderheden. Vrijdagavond om 8 uur uit in Breda, NAC NEC.